Ah, wij dachten dat u een boswachter was. Ja, dat denk ik te veel. En u dacht zeker dat wij van de ANWB waren? Nee, dat was de eerste indruk, ja. Maar, hallo. Hallo, Ik ben Wilfried. Hi. Wilfred? Wilfried. Wilfried? Ja. Oké, Wilfried, ja. ik ben Bas. Hallo. Kent u het programma? Ja, U kent het? ik denk het wel, ja. Oké. Ja. Want u klinkt alsof u... Belg bent. Zo klinkt u. Bent u dat ook? Ben ik ook. Mag ik naast u komen zitten? Zeker, kom. Ja? En dus u bent Belg, maar u woont in Limburg? Hier in Landgraaf. Oh, Hier in de Doornkampstraat, een paar straten verder. En ja, ik heb altijd jachttraining en zo gedaan. Working testen met mijn labradors. Totdat ik op pensioen ging. u bent al gepensioneerd? Ik ben gepensioneerd, ja. U ziet er nog zo jong uit. Oh, dank u wel. Nee, ik ben een paar jaar gepensioneerd. Maar sindsdien doe ik die working testen niet meer. En op jacht gaan en zo ging ik in België altijd in de Ardennen op jacht. Zelf jagen niet, maar wel mijn honden laten apporteren wat het wild ophaalt. Ja. En Ja. waar zijn uw labradors? Thuis. Thuis. Ja, ik heb nog 2 labradors. Die train ik en af en toe neem ik die mee naar de training. En dan laat ik de puppies kennis maken met mijn labradors. Ik heb een van 12 jaar en van 9 jaar. Oh, Ja, en de ene is wat 12 jaar even rustig aan. En dat is het mooie van deze streek. ja. Hè, deze Potverdikkie. streek is heel fel gewild voor wandelaars en paarden, Brunsemrijden. Ja. Wat wil je meer? En geef ik daar puppytraining sinds dat ik op pensioen ben. Dus op jacht gaan, dat doe ik niet meer. Maar omdat het mijn hobby is en dat vele jaren gedaan heb, vind ik altijd dat er een tekortkoming aan puppytraining. Ze geven wel puppytraining, maar daarachter staat een bord van mij. 1 op 1. Dat wil zeggen, als een uur les geef, alleen met de puppy en de eigenaars. En dat is het beste wat er is. Dus geen groepen. Geen groepen. Want die hebben we ook al eens gehad in dit programma. Hè? En daar staat er zo'n halve wei vol met mensen. Ja. Soms wel 10 tot 15 mensen met hun hond. Ja, en daar ben ik geen voorstander voor. Waarom niet? Jammer genoeg doen ze niet allemaal natuurlijk. Maar jammer genoeg wordt dat zo gedaan dat ze puppies bijeen laten spelen. Groot en klein. En als er een kleine chihuahua is en je hebt een kleine Deense dog, dan weet je wel, als dat gewicht niet... Ja, en dan is dat niet goed voor de botten. Voor een puppy zelf. Aha. En dat zijn veel mensen wat dat niet begrijpen. Natuurlijk moet je socialiseren met andere honden. En hier komen heel veel wandelaars. En als het een rustige pup is, of een rustige hond is, dan kan ik die pup laten kennismaken als dat kan. Oké. Maar wel op mijn conditie dan. Goh, Ja. 1 op 1. Ja, je mag meekomen als je wilt. Kijken waar de caravan is daar. Ja, Als je er zin in hebt. jazeker. Ja. Is dit komt daar een pup aan? Ja, dat is de pup van nu. Dat is de eerste les wat mevrouw Goedemiddag. Ziet jij de cliënt? Ja, in deze geval wel. Oh, kijk nou toch. Ja, leuk hè. Oh. Hoi, Nicole Hollers. Ik ben Wilfried. Hoi. Hoi Nicole. Hoi, Nicole. Bas Ja. van Ongerwee. Ja, hoi. Kent ze het programma? Ja, zeker. Ja? Natuurlijk. Ga maar eens mooi De zitten. microfoon is groter dan de hond zelf. Ja, dat toch wel weer. Hè. Ja, ga maar Maar ja, zitten. het is wel een leuke pup weer hè. Oh, wat een schatje. Ja. Leuk hè. En 9 weken, morgen 8 weken. wie had er? Bruno. Bruno. Ja. Ja. En waarom niet Blackie? Omdat vanuit de stamboom en vanuit de fokker hadden we het al zo genoemd. Ah, oké. En dan vond ik een leuke naam. En dan als je het leuk vindt, moet je het zo houden hè. En dan, dan moet je niet veranderen. En dan, Nee, precies. ja. Nicole, wat voor merk is het? Een labrador. Een Labrador. Oh, nou, Wilfried. Ja. Dat is helemaal in klopt. uw straatje. Ja, maar voor mij maakt het niet uit welk ras het is. Voor mij kan van Chihuahua tot Deense dog komt hier. Ja. En ik krijg alle rassen inderdaad. En dat is ook het fijne eraan. Natuurlijk ben ik heel bekend met Labradors, maar dat is meer van de retrieverwereld.
ben de jacht en working testen, wat ik juist zei. En, Geweldig. maar ja, dat is geweldig. Altijd met een puppy. Daarmee doe ik dat ook zo graag. Kijk, als je zoiets ziet aankomen, ja, dan smelt je hart toch, of niet? Hè? Hè? Oh, dus ik ben geen uitzondering wat dat betreft. Ja, ik kan er niet op antwoorden. Ik denk het niet, hè. Oh man. Nee, maar ik Nee, krijg hier veel ik voor. denk dat iedereen thuis nu van de bank af smelt, Ja. zo ongeveer. Ja, En, is ook zo. je ziet ook dat Bruno enorm in ons geïnteresseerd is. Maar, ja. Maar dat zijn die puppies natuurlijk. Het zijn baby's, hè? Dus Is die ook, zijn ja. enorm snel afgeleid. Ja, en dat is ook leuk, want ze moeten alles verkennen. En dat is ook het leuke eraan, dat ze alles ondervinden op een goede manier. En ja, puppies moeten gesocialiseerd worden. En daar Laat kun maar je gaan. niet vroeg genoeg mee beginnen. Dat is de perfecte leeftijd. 6 weken? Nee, 8 weken. Oh, 8 weken. Sorry. 8 weken krijgen ze de puppy. En meestal is een paar dagen thuis. Dan zijn ze thuis gewoon. En dan zeg ik meestal tegen mevrouw ook, zeggen, kom maar zo vlug mogelijk op de training. Dan kun je ook niks verkeerd doen. Dan kun je geen slechte start maken. Sommige mensen doen al eens graag dit en of dat, wat ze denken wat goed is. Maar juist dat moet je niet doen. En zo gebeurt dat met een puppy ook. Als je wilt, kom eens... Goed zo. En ja, draaiboeken natuurlijk, maar... Ja. Mogen we even mee? Ja, zeker. Ja, oh, wat Mama, leuk. goed zo, gezellig. ja, Bruno. We vallen echt met de neus in de boter. Ja, ja, klopt. ja, kom maar. Dat is een weekje heb ik hem dus, ja. Ziet je al een beetje aan elkaar gewend? Jawel, Ja? jawel. Maar ja, het is net alsof je weer kleine kinderen hebt. Oh, die heeft alles gehad? Ja, maar die zijn volwassen. Oh, die zijn volwassen. Die jongste is 23. Dus, hè? Kijk nou toch. Och. Wat een mupke. Zo, kom maar door als je wilt. Ja, Dat is hier het domein van Mondriaan. ja, klopt. En hier hebben ze ook een bio-winkeltje daar aan die kant. En dat is allemaal een bio wat hier, ja, moet je zeggen. En hier mag jij dan Ja, ik heb dat, gebruik van maken. ik mag hier gebruik van maken. Ik heb dat stukje daar. Omdat ze te veel grond hebben en te weinig mensen soms, kunnen ze niet alles onderhouden. Maar dat hele stuk daarachter, dat is ook allemaal van hun. Kom maar, Bruno. Achter die bomen nog en zo. En Mondriaan, dat is de zorginstelling. Hoi. Nee? Nee? Ik ga even, er is nog een wat zit te wachten. Dat is verkeerde... Verkeerde tijd. Ja, die komt verkeerd. Ik kom zo terug. Ja, De dochter dat... Oh, 1 uur. Hè. maar hey, is dat voor dich niet heel relaxed dat het 1 op 1 is? Jawel. Het leek me sowieso fijn, sowieso voor de eerste lessons. Eens kijken hoe en wat allemaal. Kijk, je moet toch van voren af aan beginnen. Ja. En ja, God ook de tips en de tools natuurlijk. Hè. Ja. Ja, je gaat zitten als je gaat wandelen. En ja, ik ben daar en de hond zit nog daar. Hè. En ja, dat moet ik toch allemaal leren. Het is belangrijk dat de luistert dadelijk. Vind ik wel. Dat, er Vind zich, ik wel. ja, dat de wetwier zich Ja. moet gedragen. Ja. Vooral als we hier op de Brunsumerij lopen, kijk dat Ja. ik wel zeg, hey Bruno kom hier en tot hij ook hier is. En niet maar op mensen afrent. Stel je voor, er zijn mensen bang voor honden. Er zijn kinderen Ja, bang ja. voor honden. Ja, kijk, dat wil je niet, hè? En dat ze zeggen hij doet niks, maar dat ze eigenlijk geen idee hebben. Ja, Of dat ook echt weet zo je, is. kijk, voorheen heb ik 18 jaar geleden Amerikaanse bulldog gehad. Die was ook lief, deed niks. Hij zag er alleen gevaarlijk uit. Ja. Dus, Ah, dus- ja, dus Dus dit is jouw tweede hond? derde. Ik Derde. heb vroeger een bobtail gehad. Oh, Heel nou, vroeger. Schapen dus. dus je bent niet echt trouw aan een bepaald ras? Nee. Dan heb je echt wel uiteenlopende... Nee, ik heb Hondjes eigenlijk gehad. gezocht wat bij ons past, om het zo maar te zeggen. Ja. Goed zo. Ik had eigenlijk hele andere honden in mijn gedachten dan mijn man. Want ik vind Bouviers en boxers en bullterriers en Boxers Deense zijn ook dog leuk, hè? en zo wat allemaal vind ik mooi. Maar dat vond mijn man niks. Wat vond die leuk? Zoiets.
Nee, zoiets, ja, iets voor te foemelen, retrieverachtig. Ja. Kijk, zoveel honden, zoveel mensen. Ja, dan moet je zoeken naar de hond waarbij je past. Hè. Passen honden vaak niet bij hun eigenaren? Ja. Soms krijg je het spijtig genoeg, komt het af en toe eens voor, dat de mensen geen onderzoek genoeg doen onder, dat wil ik niet zeggen, het ras. Want elk ras is niet hetzelfde. Elk ras heeft een bepaalde behoefte voor veel beweging, weinig beweging. En daar moet je al de eerste in kijken. Is een herdershond of zo? Daar moet je al ervaring hebben. Ja.